Fantastisch. Het was een zonnige dag waar het hele veld helemaal vol zat met stoelen, gevuld met mensen die zaten te genieten. Ja, ik zou bijna zeggen grijze kopjes die glunderden in de zon. Nou, we hebben een beweeg- en beleeftuin gerealiseerd bij de Zeven Schakels. En dat is een fantastische plek geworden waar bewoners, familie, maar jong, oud, uit de buurt, iedereen bij elkaar komt om te genieten van de mooie tuin en van elkaar en een beetje bewegen. De bijdrage die de Plus van Surplus eraan geleverd is, is dat we een soort vliegwiel zijn die de middelen voor een deel zelf hebben ingebracht, maar ook ervoor gezorgd hebben dat er extra middelen bij elkaar zijn gekomen, zodat uiteindelijk de tuin gerealiseerd kan worden. Nou, de stichting is oorspronkelijk opgericht om de bouw van een kapel en stiltecentrum in de Zeven Schakels mogelijk te maken. En toen we die gerealiseerd hadden, zijn we gewoon doorgegaan om ook andere projecten te realiseren waar binnen de reguliere zorg geen middelen voor zijn. We hebben bijdrage geleverd, onder andere aan de Jeu de Boelbaan. Structureel leveren bijdrage voor een aantal cliënten die het hard nodig hebben aan Lourdesreizen of aan andere vormen van vakantie. De meerwaarde van de Plus van Surplus, de naam zegt het al, is eigenlijk een plus te geven, net een beetje extra's te geven wat glans brengt in het leven van de cliënten van Surplus. Je kunt vanuit zorgmiddelen kun je de zorg leveren, je kunt een fantastisch verzorgingshuis neerzetten, maar zo'n tuin erbij, dat wordt niet uit die zorggelden betaald. Die betalen we vanuit een deel vanuit de Plus van Surplus en vanuit middelen die we samen bij elkaar kunnen krijgen om hier die mooie tuin te realiseren. Ondersteun onze stichting en help een plus te geven aan de cliënten van Surplus. Alle giften, groot en klein, zijn van harte welkom bij de Plus van Surplus.